Cheers. Nou, dan mag je zien dat de fietsen er nog staan. Die staan aan de andere kant te brengen, dus op goed geluk. Nou, dat weer het. Ik ging het door Pasling, hè? Dat is heel bijzonder. En door. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben Ja, Praag. Daar willen we belonen. We rieden naar uw camperplakje daar. We staan bij een Chinees vrouwtje. Gelieke aardig als wat je. In een achtertuin. Nou, prachtig mooi plakje. Kan net beter. Nou, arriveert. Draai je handen naar voren. Maar in ieder geval, we staan hier mooi te plak. In Praag. Dus we kunnen aan met fietsen. Kunnen we de stad in. Nou, dat doen we dus echt maar. Maar het is je goed uitzien hier. We hebben het dus zelf net makkelijk maken, want hier willen we er al. Precies waar het drukst is. Hey. Niks, waar was stapje? Met de fietsen erop loeken voordat de tram er komt. Oh ja, en het staplicht er begin goed. We rennen hier op een Karelsbrug. Ik wil Karelsbrugge neemt. De brug is 416 meter lang en bijna 10 meter breed. De constructie die bestaat uit 16 bogen met ijsbeschermers. Die zul je hem aansluit nog in beeld. De brugge wordt zogenaamd beschermd door 3 toeren, waarvan 1 aan de zijde van de oude stad staat. Op de brugge staan 30 stoombeelden. De meeste zijn in barokstijl en ze waren plaats tussen 1683 en 1714. Originele zonnestellingbeelden werden in de rendertijd zo verwaard dat ze vervangen werden door replica's. De originele beelden binnen wat te zien, hè? Ze zijn opslaan in het plaatselijke lapidarium. Nou, dat zal wel een soort museum wezen, denk ik. Rond 1841 wie deze brug de belangrijkste verbinding tussen de oude stad en de Praagse burg. Je zult hem trouwens de ijsbrekkerswerk krijgt door hier. In eerste instantie hier deze brug eigenlijk net is de Karelsbrug. Deze had er pas gekregen in 1820. Zo'n 1978 is de brug uitsluitend voor voetgangers toegankelijk. En is het een van de belangrijkste bezoekwaardigheden van Praag.
Ja. Cheers. Het is toastig waar, dus op een terrasje eerst even een drankje en dan kunnen we weer verder. Away? Zet erin. Nou, dan mag je naar het fietsen en dan sta je aan de andere kant te brengen, dus op goed geluk. Oh ja. Nou, die fietstocht hebben we leeft. De accu's kunnen we even opladen en dan ben we weer klaar van morgen. Want dan gaan we de stad weer even in. Van morgen staat er Joodse Wiek op agenda. We willen dan de oude begraafplaats bezoeken. Dit is te jaren met de synagoge een van de belangrijkst bewaarde monumenten in de Joodse Wiek van Praag. Dus wij denken zeker het bezoek wel wurg. Nou lijkt het waar een beetje moeilijk, dus we moeten even nog een paraplu. Zullen we deze nemen of dan maar een iets bescheidener? Oer bescheiden sprutsen. We zijn in de Joodse Wiek, een begrip in Praag en vierde boeten. Deze wiek ligt in het noorden van het centrum. We kopen hier een ticket waarmee we in verschillende dingen maaien. Onder andere de oude Joodse begraafplaats. Bij de kassa kregen we voor een keppeltje mee. Het is de bedoeling dat dit op een holle droegen wordt. De grut van mij? Ik kan het een lietse holle zo.
De Joodse synagoge. Bij mij er eigenlijk net veel meer, dus ik doe het een beetje onderhands. Ik jip maar dat keppeltje weer op. We vervolgen uw reis door de stad. Dit is het beeld van Frans Kafka, een Duitsstalige schrijver. Hij werd zien als een van de belangrijkste auteurs van de 20e eeuw. Zijn werk kreeg vooral na zijn ideeën een grote invloed op de westerse literatuur. De Spaanse synagoge. Een markant gebouw met een weelderige uitstraling. De gevel is in een prachtige Spaans-Moorse stijl. En het interieur is nog indrukwekkender. Met uitgebreide versieringen, ingewikkelde ontworpen plafonds en prachtige pilaren en glazen leerruiten. De synagoge is net langer een gebedshuis, maar is Sint-Wurg een museum en een concertzaal. En het is onderdeel van het Joodse museum. We verlaten de Joodse Wiek en gaan de stad in. En dit doen we vanzelf weer op je fietsje, hè? Levensgevaarlijk. Maar ja. It's the third.
Mooi bedrukt. Zo, even zitten, even wat eten en even meesken zien. Of bezorgen de meesken u's niet nou. Het eten is trouwens genoeg, hè. Zie maar eens, Dieter die had een sandwich besteld. Bij je thuis nemen ze dat een hele balen. Nou, ik doe het wat bescheidener, mijn hamburger. Maar dit is wat donker om het kapje. Tenminste, zo lijkt het. Ja. Ik heb een wit broodje besteld, maar dit is al wat zuster. Nou, dit had ik voor een week eten. Ja. Is vol. Nou, wie zal erom beginnen? Je bent weer bij de speciale klokken op het plein. Nou, dit moet een heel spektakel wezen. En nou maar wacht je op het hele horen. Nou, het is al lang dat ze vier. Wij kunnen eerst nog wel even vier te zien. Even het plein hoor, want daar is al je drukte. Nee, we hebben net stiekem toch gekocht, ja. Word ik je nou te oud voor? Ik heb wel slecht wurmen. En door. Alweer een kerk met zo'n duizelig mooi plafond. Ja, hou maar.
Zelfs zien of we voor de klokslag bij de kerken komen kennen. Maar die mooie klokken. Hoe dichter het naar het hele oeren rent, hoe drukker het op het plein wordt. Dus we moeten een beetje op tijd weten waar we wat zien. Nou. Maar eerst hier even zien. Of niet alleen maar om een geur. Oh, wat roept dit lekker. Maar ik heb mijn buikje nog vol van de hamburger. En die dan nog van die hele ballen, weet je nog? Popatrz. No to krótki. Z cukierą. To 12 apostolów, czyli po 6 z każdej strony. A kościotrup dzwoni dzwonkiem. Takie maszyny nazywają się automatowe. Takie podpięciające się maszyny. W czasie. I kogoś zapiął. Nou, dat weer het. De toren Parselen, ja? Dat is heel bijzonder. En door. Prachtig. Ja, hier ben ik te simpel voor, denk ik. Of ik denk te moeilijk, hè? Dat ik te volle verwacht zie. Hoe dan ook, we gaan naar middernacht in, want het wordt meer waar. En dan de Orendijs hebben we nog een dag in Praag. Maar eerst is een nachtmetro. Voor nou, we bedankt voor het zien. En vond je dit een leuke vlog? Doe dan even naartoe kom heen. Waardeer ik heel erg. Tot de volgende, want dan ben we weer op pad. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. I'm out of here.